Ja. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want ja, het is nou Tomke-tiet. Ja. Jo, het komt Cornelia samen mij een pakje, een cadeautje onderzetten. Aardig, hè? Maar ik vertel net wat erin zit. Kijk mij hem zelfs, maar Sjen. Leuk, joh. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Een tente in de tuin. Hop, hip. Cornelia heeft de tuin in. Ze had een grut pak in de boekenbuk. Tomke, Jan en Jo, ik heb een verrassing voor je. Een verrassing? Waar dan, Cornelia? In de boekenbuk. Het meester toch wel niet heel, Tomke. Jan Joe helpt Tomke. Wat? Oei, wat is het krut? Wat is het, Cornelia? Ja, dat is nog een verrassing. Wacht je, dan knip ik het pak rippen. Kunnen wij ermee watje, Cornelia? Je kinderen heel mooi met boordje. Zo, het papier is er al. En dan is hier de verrassing. Op het gas leidt een poede. Is dat nou de verrassing? Ineen zet Jan Joe een plaatsje op een poede. Oh, Tomke. Sjoch, een tinte. Ja. Oh, joepie. Yes. Oh, een tinte. Om aan mij weg in de tent iets en sliepen, Cornelia. Net zo haastig, Tomke. Wij moeten eerst de tent opzetten. Tje, op het plaatsje staat al hoe dat mat. Zie je hier maar een plakje in de tuin voor de tinten. Tomke en Jan Joe rennen door de tuin. Ze vinden een mooi plak op het gas. Net Safier van het paad. Klaar? Dan zetten we hier de tentendel. 1, 2, 3. Oh, een tenten van Jan, Jo en Tomke. Cornelia liek het wel een tovenaar. De tenten stiet zomaar. Jan Joe en Tomke kroepen er dadelijk zien. Oh, mooi. Wow. Ja, mooi. Wij kunnen wel even thee drinken in de tenten. Ja. Maar een lekker koekje erbij. Oh, kom, Tomke. Dan helpen wij kersens. Dan kunnen we daar mooi op zitten. Even later zitten Cornelia, Tomke en Jan Joe thee te drinken op lekkere, zachte kersens. Ineen jaren ze... Woef, woef. Ik wil lekker in de tenten, Cornelia. Nou, dat doet er maar. Scoren is een eindje op, jongens. Een romke kinderen ik nog wel bij. En krijg dan ik een koekje? Lekker bek. Hier, hastien. De hele dag watje Tomke, Jan Joe en Romke in de tent. De poppen en de beren maaien ook in de tent te sliepen. Ze krijgen thee uit kopjes van Jan Joe haar theeservies. Zullen we hier vannacht echt sliepen, Tomke? Oh ja! Ja, dat is spannend. Kom maar, dan vreven we door Cornelia. Tomke, Jan Joe en Romke draven naar Cornelia ta. Meien wij vannacht in de tent te sliepen, Cornelia? Dat willen we zo graag. Ik pas in de tent wel op Tomke, Jan Joe, Cornelia. Nou, doe er maar. Oh, yes! Maar eerst zal ik de mem van Jan en Jo bellen. Want die moet dat ik goed vinden vanzelfs. Dat je het zo. Het maai wel van Jan Joe haar mem. Mooi. Cornelia zal alles goed in de gaten houden. Eerst blaast Cornelia het grote luchtbed op. Daar moeten Jan Joe en Tomke op sliepen. Dan loeken ze de pyjama aan en kroepen in de sliepzak. Tomke zijn koer komt ik in de tenten. Lekker sliepen, Tomke, Jan, Jo en Romke. Ontmoen. Ontmoen. Het is nacht. De maan schijnt op het tenten in de tuin.
in zijn koer. Doch Janne, Joe en Tomke, ze sliepen als bargjes. Inien giet de rits van de tenten een beetje omheen. 2 kraalegen sjoggen de tenten in. Giet het door het zeil op een vlier. Wat is dat? Ik jij wat. Het hoentje zet de eeren rioch doorheen. Hij harket en harket, maar alles blijft stil. Hij giet wel lezen. Dan jet er het weer. Trip, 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 trip. Giet het. Het komt zien kant uit. Er rint wat in de tenten. Daar mag ik meer van weten. Romke stapt uit zijn koer. Heel stil sloept er naar de ingang van de tenten. Tot zijn snuit. Hij roept wat. Het is heel dichtbij. En Het steekt. Au, help, au, au. Waar steekt er in mijn snuit? Au, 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 au. Romke jankt en jankt. Tomke en Janne Joe worden er wekker van. En Cornelia ik. Ze doet de slippers aan en draaft in haar nachthemd naar de tuin. Romke! Romke, stil! Bist nog heel dolgek worden? Ophouden, Romke. Du blafst de hele buurt wekker. Waarom gist ons dat een keer midden in de nacht? Foei, dat wil ik net leiden, ja? Er zit een steekbeest in de tenten, Cornelia. Een stekbeest? Au, au, mijn snuit. En waar dan? Au. Ik zie je niet. Oei, oei, oei. Wacht je, ik knip de boeslamp aan. Dan kunnen we zien wat we doen. Cornelia skient door de tenten. En dan sjoggen ze het. Oh, een stiekelbarig. Oh, hij wil bij u in de tenten sliepen. In de tenten sliepen? In mijn noor steken bedoelt zeker? Kom maar, stiekeltje. Thomas onder de bladen sliepen en net in de tenten. Cornelia, Tomke, Janne Joe en Romke rennen door de tuin. Bij een bulte bladen zet Cornelia de stiekelbarig weer del. Nou, Ik wil niet meer in de tent te sliepen. oh, bist een beetje bang worden, Tomke? Oh, wist wat? Ik kroop bij hem in de tenten. Is dat net gezellig? Ja. Oh ja, leuk. Nou is het hele tentje vol. Alleen de Cornelia haar voeten kinderen net meer bij. Die stekken nog door de rits naar boeten. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Oh, a song. Masters naar me voor te zien. Denkst u dat het zou wel kan? Nee, dat is dom. Dus gewoon maar de krektos om. Ja. Pier had een moeske in zijn tas. Marieke wou dat eerst net leeuwen, maar dan shot ze het zelfs. En ze ben op wij naar squallen. Hé, Romke. Au. Au. Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi.
De moes. Op een morgen rennen Pier en Marieke te jaren naar squallen. Wat had daar in de tas? Drinken? Voor in de pauze? Maar wat ritselt er dan? Hé, Pier. Wat had daar nog meer in de tas? Een moes. Een moes? Hm? Ah, meidje dat de kot weer is. Nee, bier. Sjom maar. Oh, een skotsje. Hoe komt ze er aan? Hoe komt die in het kooiken? Dat is een moezeval. Een moezeval? Ja. Wij hebben hele oren moezeval. Dit is een lokkooiken. Dan kist ze libbend vangen. Dus Memphis aan oren moezeval zielig. Als hem hierin lokkest, met een stukje cheese of zo, dan valt het lukje dicht. En dan hast hem. En wat dan? Wat doet ze dan mee? Ja, dan kist ze weer loslitten. Ergens oosters zo. Dus Mem vregen of ik een mij nimmer boer naar het parkje. Parkje? Ja, daar komen we om eens langs. Dan liet ik hem daar wel los. Als Pier en Marieke terug het parkje rennen, bleef Pier staan bij een bosje dichte struiken. Marieke, wacht je even. Hier achter die strukjes ging die moes mooi loslitten. Dan kan het daaronder verdwijnen. Pier verdwijnt achter het bosje. Hij manoeuvelt daar wat om. Marieke bleef op het paadje staan. Zo, die redt hem alweer. Kom, we moeten avanceren. We zijn al let. Het is een lange morgen op squallen. Pier zit hem wat te vervelen. Hij had zijn werk al af. Hij mocht nou lezen of tekenen, maar hij had de kop er net echt meer bij. Voor in de klasse hing het een klok. De wiezers gingen zo stadig vooruit. Pier zou ze wel een trilke jaan willen. Om 12 uur ging de squallen uit, maar Pier was al lang net meer wachtje. Als de wiezers op kwartier voor 12 staan, dan pakt er zijn tas van de groen. Hij manoeuvelt er wat in om en dan laat hij de tas weer del. Marieke die zit in een bank achter hem en die zocht verheerd naar de tas. Die beweegt een beetje. In één shit er wat uit. Moes. Pier. Ik heb de moes. Marieke, st. Wat is er? Sje daar, juf. Een moes. Een moes in de klasse. Wat zoist? Een moes? Ja, juf. Daar gaat er. Onder juf van bureau. Wat er? Oh, nee, help! Oh, een moes! Oh nee, Kip, wat kun je wij? Oh jongens, wat moeten we nou? Nee, boeten. We moeten hierbij. Anders bieter, juf. Juf die poppen op een stoel. De band stoot uit de banken en het moesje verdwijnt onder de kast. Wegrennen! Sjoggen je hem nog? Ja, hij zit nou onder de kast, maar hij kan er zo weer onderbij komen. Nee! Oh nee, hè. Onder de kast, zoist? Oh jongens, ik vind dit zo eng. Ik wil je waai. Wij ik ga naar boeten. Ja, geef maar gauw. Alle hier het lokaal uit. Ik bel je de politie. Nee, de conciërge. Dat iemand hem maar vangen. Dat litte de band haar net wakjes zezen. In een omsjoch steen ze alle hier op een gong. Juf tot de deur van het lokaal goed dicht. Maar wij naar huis, juf? Hoe laat is het? 10 voor 12. Ja, nou, ik kom dat lokaal net meer eens zolang dat beest er nog zit. Ja, Pier, het is goed. Geef maar naar huis daar. Yes. Pier is joet haast een kwartier jeder thuis uitskwallen als op orendagen. Zijn mem sjocht verheerd op als er de keuken instapt. Nou, Pier, best er nou al? Of ben je hem jij eruit kwam? Ja, we hadden laatst een kwartier vrij kregen. Dus zie je de moes in het lokaal. Een moes? Hij hem op squallen ik al last van moezen? Nou, geen leesje. Ik vond het wel leuk. Wat weer van moes? Een hoesmoes of een veldmoes? Dat weet ik niet. Maar hij leek precies op die moes die wij hier heen. Wat? Oh, Pier. Zeg mij eens aan. Waar haast u die moes loslitten? Op een goed plakje. Mem zei ommers, zie je maar een goed plakje voor hem uit. Nou, dat hakt hier. Nou, hoi! Ja. De paken. De
paken. Paken maken grapjes. Paken zoekt me mij. Hij geeft me mij te fietsen. Paken is van mij. Ja. Paken zongt mooi mij. Paken giet, geef mooi mij te fietsen. Paken is van mij. Mijn paken, krapkes jongen fietsen. Mijn paken, paken is van mij. Paken maak het krapkes. Paken zongt mooi mij. Paken giet, geef mooi mij te fietsen. Paken is van mij. Mijn paken, krapkes jongen fietsen. Mijn paken, paken is van mij. Mijn paken, krapkes jongen fietsen. Mijn paken, paken is van mij. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog. Hè.